tafel hebben we hier Erwin Deursma, gemeenteraadslid Tietjensdeel D66. Ja, goedemorgen. Goedemorgen. En ik denk dat er gebak was. Ja, nou, ik kwam overal binnen van de week in de gemeenteraad. Die zei ook al, waar blijft het gebak? Ja, dat is dan zo'n dingetje. Toen kwam ik hier binnen, toen vroegen jullie ook gelijk om bak. Maar toen bleek dat jullie al gebak hadden. Dus Ja. ik denk, Toen hadden we zelf al iets gebakken. Maar in eerste instantie gefeliciteerd met de monsterzege van jouw partij. Kunnen we het bijna wel, mogen we dat zo zeggen. Ja, klopt. Ja. Nou, het is natuurlijk een open deur. Maar had je dit zien aankomen? Nou, ik denk dat we zouden liegen als we zeggen dat we dit allemaal hadden zien aankomen. Ja, dat was natuurlijk wel een eindsprint. Dan zijn debatten ook even heel erg belangrijk en hoe je je daarin gedraagt. En ik denk dat we dat gewoon ontzettend goed hebben gedaan. Maar ik denk dat het ook wel een beetje een resultaat is van 4 jaar hard doorwerken en in samenwerking zoeken. En toch een positieve kant van de politiek ook benadrukken. En ik denk dat dat ook een hele goede voedingsbodem is geweest bij heel veel kiezers. Dat zou heel goed kunnen natuurlijk. Ja. Nou ben jij raadslid in de gemeente Tietjensdeel van een gevestigde partij. Hoe kan ik me dat voorstellen, hoe jullie contacten zijn met het landelijke gebeuren? Ja, je volgt het natuurlijk op de voet en er zijn politieke dagen waarbij je aanhaakt. Ik moet eerlijk zeggen dat we met het bestuur ook een goed contact hebben hier in het noorden van Friesland. Maar ja, het is ook wel een heel erg lokale en gemeentelijke aangelegenheid. Hè? Je probeert hier ook in de setting die hier in de regio belangrijk is, de juiste dingen te doen in een soort van liberaal sociaal gedachtegoed. Maar de omgeving waarin je woont vraagt ook gewoon je eigen visie. Is het dan ook nog mogelijk, want je hoort wel eens vaker van, er zijn wat te weinig mensen vanuit het noorden in Den Haag. Er zijn ook partijen die dan zelf naar Den Haag willen. Mm-hmm. Merk jij ook dat het soms lastig is om het landelijke partijprogramma van D66 vol te houden in deze regio? Of loopt dat redelijk synchroon? Nou, ik denk dat heel veel opgaves die eigenlijk in het landenprogramma staan hier ook gewoon gelden. Ik bedoel, we willen allemaal meer woningen, we willen goed onderwijs. We willen goede leefbaarheid voor onze jeugd. We willen goed voor mensen zorgen. We zijn wat dat betreft heel sociaal-liberaal. Minder regels. Nou, dat zijn allemaal dingen die wij hier ook wel aanhangen. Ja, soms heb je hele specifieke vraagstukken natuurlijk die lokaal spelen. Ja, en daar moet je dan gewoon vanuit dat gedachtegoed even je mening over vormen. Ja. Maar je zei het liberaal-sociaal en even later zeg je sociaal-liberaal. Ja. Wat is het belangrijkste? Nou, ik denk dat wij altijd een beetje in het midden zitten, Luc. Weet je... Ik vind het grappig dat je dat zegt. Want je zou er een soort van woordgrap van kunnen maken. Maar ja, er zijn gewoon onderwerpen waar je zegt... blijf gewoon van die regels af of schaf de regels af. Meerdere huishoudens op één adres bijvoorbeeld is zo'n regel... waar we ook in de woningopgave gewoon woonruimte eigenlijk beperken... in plaats van dat we, als we wat creatiever zouden kijken... ook meer woonruimte voor onze inwoners zouden kunnen verschaffen. Nou, daar is echt behoefte aan. Zeker ook voor de starters en de jonge mensen... maar ook de mensen die misschien iets ouder zijn... en misschien wel een combinatiewoning willen maken. Nou, daar zijn we nu wel goed op weg om dat een beetje losser te doen. Zorgen dat er wat minder regels zijn. Want het is wel mensen hun eigen huis. Nou, dat zijn we dan even heel liberaal, om dat voorbeeld te noemen. Hè? Want ga je over je eigen huis... Maar er zit ook een hele sociale kant aan. Ik bedoel, als we nou door minder regels ook kunnen faciliteren... dat we goed voor elkaar kunnen zorgen. Combinaties van ouders en kinderen die op één erf wonen bijvoorbeeld. Dat snijdt aan een heleboel kanten dan ook hout. Want we willen het ook... we moeten meer voor elkaar zorgen, want we vergrijzen in Nederland. We zullen meer voor elkaar moeten doen. Maar dan moet je ook de voorwaarden scheppen om dat te kunnen doen. En daar voelen wij ook in de regio wel heel veel animo voor. Ja, maar dat klinkt natuurlijk heel idealistisch. We moeten goed voor elkaar zorgen. En dan is het natuurlijk zaak dat je ook als raadspartij dat concreet gaat maken. In dit geval in de Raad van Tietjensdeel. Ja. Nou is er natuurlijk een formatieproces op gang landelijk gezien. Heb jij voorkeur? Heb jij dezelfde voorkeur als jullie partijleider? Nou, kijk, ik vind het op het lokaal niveau ook altijd wel belangrijk. Je moet echt even heel goed kijken waar... en ik hoop dat dat gesprek nu gewoon goed gevoerd wordt. We willen gewoon doelen realiseren en kijken hoe het wel kan. Ja, en dan hangt het toch wel heel erg van die gesprekken af... hoe ver partijen mee kunnen bewegen om ook die doelen te gaan omarmen. En ik denk dat is een hele grote verantwoordelijkheid. En als ik Rob Jetten zo zie hoe die dat aanvliegt... is dat gewoon super gedegen. En we beschouwen alles...
En heel eerlijk, ik heb daar zelf geen voorkeursvariant in. Ik hoop dat ze daar gewoon een slimme combinatie weten te vinden in hoe kunnen we de dingen realiseren. Want we hebben hele ambitieuze, we willen nieuwe steden bouwen. Nou, dat zijn bijvoorbeeld onderwerpen waarbij je echt achter moet staan. Ja, maar dat was een metafoor, hè, zei die. Ja, maar goed, er zijn natuurlijk al uitbreidings bij grote steden en grote gebieden waar je wel bijna van een nieuwe stad zou kunnen spreken, Luc. Hè? Als je daar 10.000 woningen in zet. Ja, er zijn steden die kleiner zijn. Maar zouden ze niet iets kunnen leren van die T60? Want jullie zijn de vorige keer begonnen met een programma, hoe heet zoiets? Raadsprogramma. Wat niet helemaal dichtgetimmerd was. En dat is, volgens mij heeft dat heel goed gewerkt. Ja, zou zoiets landelijk niet kunnen? Nou, ik denk, als ik het een beetje zo van een afstandje bekijk, is dit juist een ultieme setting om te zorgen dat je op grote lijnen met elkaar kijkt van wat willen we realiseren. Dat hoor ik onze partij ook elke keer zeggen. Ja, we moeten gewoon doelen realiseren, maar de weg er naartoe, ja, dat moet je eigenlijk nooit van tevoren helemaal gaan bedenken. Want je hebt onderzoeken nog niet, je gaat er in allerlei aannames zitten. En ik denk dat dat bij ons in het raadsprogramma ook goed heeft gewerkt. Dat er ruimte is nog voor aanpassing. Ja, maar ook eerst eens even kijken wat verbindt ons dan. En als ik dan kijk als je vraagt naar de verbinding tussen gemeentelijk en landelijk, spreekt mij heel erg aan dat we eerst kijken naar samenwerking. En kijken waar kunnen we elkaar versterken. Ik weet wel dat we hier vorige keer zaten, Luc, en zei, nou, het is wel een beetje saai inderdaad, hè, want het knalt wat minder. Nou, dat vind ik juist heel erg positief. We hebben stevig gesprekken over de dingen waar we echt over verschillen. Maar over de doelen die we allemaal omarmen, zoals meer bouwen, meer woonruimte voor onze inwoners. Ja, daar hebben we juist zo in opgetrokken dat we echt meer snelheid hebben kunnen maken. Ja. Dus dan verlies je ook geen energie in discussijes of voor de buren misschien leuke discussies. Voor de kijkcijfers is het minder leuk. Maar dat zou landelijk toch kunnen. Je zou landelijk toch een aantal dingen, grote thema's zoals stikstof, weet ik, nou, er zijn nog een paar van die zaken. Iedereen wil bouwen. Mm-hmm. Maakt niet uit hoe. En er zijn nog een paar van die zaken. Die kun je toch over eens worden. En de rest kun je toch aftikken of behandelen in de Tweede Kamer. Ik ben het helemaal met je eens. Ik begrijp werkelijk niet als kiezer waarom dat niet kan. Nou, ik denk dat het zou mij... Nou, we zouden er misschien een weddenschap op kunnen zetten, Luc. Neem ik volgende keer gebak mee met de gemeenteraadsverkiezingen als het hier in de gemeente ook zo goed gaat. Want ik praat eigenlijk liever over de gemeente waar we met z'n allen wonen dan over landelijk. Ik zou best wel kunnen voorstellen dat we ook gewoon op een hoofdlijnakkoord uitkomen. Want dat past helemaal in onze stijl. Ja. We kijken vooruit, er zijn grote opgaves. We moeten niet in een formatieproces gaan kijken hoe gaan we de oplossing al bedenken. Maar we moeten wel weten welk probleem willen we eigenlijk met z'n allen oplossen. Nou, genoeg over landelijk. Gefeliciteerd, nogmaals, klaar. Dankjewel. Dat geeft jullie wel een boost hier als lokale D66-partij. Dat je denkt, want jij zit nu al 2 periodes als 1 pitter. Inderdaad. Ja. Ik weet, ik loop op het lang mee dat het ooit volgens mij wel eens 3 geweest is. En dat is een hele tijd geleden. Ja, maar ik loop op wel heel lang mee. Okay. Vanaf 81 ergens was dat ongeveer. Ja. Familie Scholz, als ik me nog niet vergis, zat er toen nog in. Maar goed, dat is allemaal terzijde. Maar het zou zomaar kunnen dat op een of andere manier die flow jullie ook geen windeieren ligt. Dat je denkt van nou, we komen misschien wel met 2, misschien 3, ik zeg maar wat, erin. Is die hoop er ook een beetje? Nou, ik zit nou bijna 8 jaar in mijn eentje in de gemeenteraad. Ja. En dat mag je gerust weten, is best intensief. Ik doe het met heel veel plezier hoor. En ik krijg er ook heel veel energie van. Het betekent wel dat als je in eentje zit, dan moet je toch een beetje soms keuzes maken. En je kan niet overal naartoe. Je kan niet van alle onderwerpen zijn. Ik heb een heel goed burgerraadslid, Anne Hekkema, die doet geloof ik wonen in ruimtebouw Orling. Dat doet ze supergoed. Want anders dan kom je daar eigenlijk ook niet met voldoende aandacht en energie met elkaar verder. Maar iets ruimer zou wel fijn zijn. Heb je gekeken hoe de stemming in Tietjerksteel was? Landelijk voor D66? Ja, dat is natuurlijk een van de eerste dingen die je dan opzoekt. Waar je naar kijkt, en 's ochtends de krant opent en op de app en je kijkt van eens even kijken per gemeente. Hè? Ja, dan zie je dat je 3 keer zoveel stemmen hebt. Ja. Dus dat geeft wel vertrouwen. Alleen ik weet ook, ons gemeentelijke landschap is er gewoon even heel anders dan ons landelijke landschap. De FNP is hier een grote partij, de CDA heeft hier een supergoeie achterban. Er zijn heel veel PVV-stemmers geweest in Tietjerksteel. Ja, en dan is het net een beetje kijken van wat spreekt dat soort mensen aan en waar kiezen ze dan voor. Ja. Dus, daar zou ik juist geen weddenschap op willen zetten. Ik vind dat heel moeilijk om dat in te schatten. Hebben jullie de lijst al samengesteld of vastgesteld? We hebben een conceptlijst. Die ligt nu bij het bestuur. Daar nemen we volgende week definitieve beslissing over.
En ik wil eigenlijk ook wel een oproep doen. Waar wij gewoon tegenaan lopen als D66 is... mensen stemmen wel heel veel op ons, maar we hebben relatief weinig leden. Ja. En niet iedereen wil op een lijst staan. Dus als wij hebben nu 17 leden in het sterkste deel. En Daar kan wel wat bij. Ja, zeker. Maar aan de andere kant moet je ook geruststellen dat een van de grootste ledenpartijen, GroenLinks, Partij van Arbeid, het ook niet gered heeft, die 5 zetels verloren. Het aantal leden zegt niet alles, maar lokaal kan ik me voorstellen dat je zegt, met name wat meer slagkracht. Ja, en ook wat meer slagkracht en wat meer achterban. We hebben wel weer een paar nieuwe leden erbij gekregen. Hè? Ja, iedereen wil meeleven met succes natuurlijk. Nou ja, maar ook gewoon, even los van succes, we proberen ook gewoon open te staan om iets positiefs te doen in de politiek. Ik denk dat de politiek gewoon best wel een negatieve imago heeft. En wij hebben in de vorige periode, vanaf 2018, hebben we er ook alles aan gedaan om dat imago niet echt op te vijzelen. En wij hebben als D66 gezegd, we willen gewoon een positief geluid laten horen. En daarom hebben we ook de samenwerking opgezet om een raadsprogramma te doen. Er is ruimte bij collega's geweest dat wij voorgaande verkiezingsperiode een informateur konden leveren. Dus er is gewoon een bodem gecreëerd om op een positieve manier goede beslissingen te doen. En ook al ben je maar één pitter, wel naar elkaar te luisteren en te kijken van wat hebben we nou met elkaar nodig. Ja. Maar je wilt dat volgend jaar wel een keer vertaald zien in meer stemmen. In een aantal zetels. Ja, dat zou natuurlijk hartstikke mooi zijn. Ja. Ga jij zelf door? Ik ben, die stemming is wel al geweest als lijsttrekker zijnde. Mooi. Dus, heb je getwijfeld? Want je hebt ook een baan? Ergens vorig jaar heb ik daar wel eens over getwijfeld, Luc. Want het neemt gewoon heel veel tijd in beslag. Ja. Maar toen ik eigenlijk een beetje alles op een rij zette en de plussen en min een beetje tegen elkaar afstreepte, dacht ik van volgens mij zetten we een hele mooie beweging neer de afgelopen jaren. We zijn afgesplitst met een ambtelijke organisatie met de Achtkaspelen. Nou, dat heeft ook consequenties van wat kan je met elkaar realiseren. We hebben nu een superleuke team zitten in de organisatie aan de ambtelijke kant. Ik heb daar heel veel vertrouwen in dat wij de beleidsdingen die we hebben opgeschreven nu ook kunnen omzetten in resultaat. En daar zit dan ook heel erg mijn energie. Dus het voelde eigenlijk wat te vroeg. Nu we hebben heel veel gezaaid en nu we kunnen gaan oogsten om dan te gaan stoppen, dat zou ik eigenlijk jammer vinden. Dat zou heel jammer zijn. Dat wil ik eigenlijk niet missen. Dus hebben jullie ook het partijprogramma, hebben jullie dat nog op moeten vijzelen of veranderen? Of is het een beetje copy-paste nog met de Nee, dat moet eigenlijk heel... een van de leerpunten die wij hebben gezien is toen we wat mensen gingen vragen is, het is gewoon compleet onleesbaar. Dus als je 24 pagina's gestuurd naar iemand en zegt van hier staan wij voor. Ja. Dus wij doen in ons uiterste best om het op een dubbel A4 te krijgen met gewoon tussen de 8 en 10 punten komen we nu uit. Dat gaan we binnenkort ook bekendmaken. Daar zijn we nu al met een aantal mensen in de partij mee bezig om te kijken van hoe schrijven we het nou kort en krachtig op. Zodat je het gewoon overal neer kan leggen, neer kan hangen. En dat mensen ook denken, oké. Ja, de inhoudklare brokken. Ja, maar ook gewoon even in een overzicht van... als ik voor de D66 kies, dan... het kan wel? Is dat hem? Het kan wel. Nou, het kan wel. Je volgt ons ook in de raad. Ik vind het heel erg belangrijk dat we naar resultaten kijken. En daar hebben we ook een motie voor ingediend om meer resultaatgericht te gaan werken in de gemeente. En dat zit nu ook in de werkwijze van de ambtelijke organisatie. Ja. Want uiteindelijk wil je beleid hebben en een uitvoering hebben wat resultaat oplevert. En dan gaan we nou even terug landelijk. Ben jij ook een klimaatdrammer? Nou, drammer weet ik niet. Ik vind dat je het heel reëel moet bekijken. Ik vind het dan ook belangrijk dat je als gemeente zelf een goede voorbeeld geeft. Dus, aangepast aan de omgeving. Nou ja, we kunnen natuurlijk niet gaan de mensen gaan meenemen in hele grote ambities met klimaatdoelen. En dan zelf aan onze gemeentelijke gebouwen daar achterin lopen. Dus je moet gewoon je hebt een voorbeeldfunctie. Dus daar moet je dan ook naar kijken. En ik ben eerder iemand die kijkt naar een realistische opbouw. Zonder dat we allemaal weer mensen op een dat zie je met zonnepanelen ook. We nemen mensen toch een beetje op een avontuur. En dan wijzigt het beleid waar we zelf over gaan. En dan wordt in één keer de opbrengst voor onze inwoners wordt in één keer een stuk minder. En komt het onder druk te staan. Maar dan hoor je dan er verder niemand meer over. Nou, ik denk dat is denk ik een goed voorbeeld hoe je gewoon bestendig beleid moet hebben. Je neemt mensen financieel mee op een avontuur. En dan zeggen maar je kan het zo meteen niet meer terugleveren. Nou, in mijn wereld is dat niet een goede positieve samenwerking. En daar verlies je met dit soort dingen gewoon heel veel vertrouwen ook met de inwoners. Als je daar niet in kan verplaatsen van stel ik zou in dezelfde positie zitten en hoe zou ik dat dan vinden? Nou, dat vindt niemand leuk.
Je wordt eigenlijk een beetje op een avontuur genomen waarbij je dan later nog eens een keer een mindere goede rekensom krijgt gepresenteerd. Nou, ik denk dat soort dingen moeten we denk ik Als gewoon het niet maar doen. een eerlijk verhaal is natuurlijk. Ja, Uiteindelijk. Ja. maar ook kijk, je mag ook best positief zijn, maar je moet gewoon kritisch zijn naar jezelf. Nou ja, dat is natuurlijk de essentie van de politiek ook, ja. Maar je had over 10 punten ongeveer. Pak nog eens twee. Wat is de toekomst van het IC? Waar zitten we er nou? Nou, ik denk dat wij als het sterkste deel... Kijk, in het raadsprogramma hebben we een aantal lijnen opgeschreven met alle gemeenteraadsleden. Nou, als ik een beetje informeel naar onze collega's kijk, daar staan heel veel punten nog overeind. Ik bedoel, we moeten gewoon meer woningen hebben. Maar ook woningen, betaalbare woningen voor doelgroepen. Nou, en dat is een lange termijn strategie. En ik denk dat we heel veel woningbouwprojecten nu klaar hebben staan. Maar we mogen ook wel eens wat creatiever zijn. Dus als wij En wat bedoel je daarmee? Nou, als ik kijk naar het neerzetten van tijdelijke behuizing voor starters bijvoorbeeld en voor jongeren. Ja, dat is dan een van de onderwerpen die wij in het raadsprogramma houden om een pilot te starten met 20 tot 50 tijdelijke woningen voor jongeren. Ja, die is niet gekomen. Ja. En ik denk dat we daar nu wel klaar voor zijn om te kijken hoe kan het wel. Dus als je dan naar maar vraagt van vind je dat een goede slogan? Ja, dat vind ik een goede slogan. Maar dan zullen we ook gewoon even een aantal dingen anders moeten organiseren. Dan moeten we niet gaan doen alsof dat reguliere woningbouw is. Want dat is een uitzonderingssituatie. Dus daar hebben wij als gemeente soms dan moeite mee om tijdelijke initiatieven de wereld in te helpen, waarvan we van tevoren weten het is tijdelijk. Ja. Maar wel op korte termijn een oplossing bieden aan. Er zijn ontzettend veel jongeren die gewoon bij hun ouders thuis wonen en eigenlijk gewoon geen plek kunnen krijgen. Ja. Beetje out of the box denken. En ook een beetje innoveren. En als je dan peilt bij jouw collega-partijen in het sterkste deel, hoe zie je dat voor je? Het bereiken van dit soort... De ene is veel behoudender dan de andere. En ik denk, je moet ook kijken naar je rol. Kijk, wij zijn wel een partij die heel erg kijkt naar... we hebben wettelijke taken. En ik vind dat we soms gewoon heel erg buiten die wettelijke taken moeten kijken. We hebben een hele grote reserve. We moeten problemen oplossen voor onze inwoners. Ja, dan moet je niet zeggen, ja, maar dat is onze taak niet. Want huurwoningen, dat is van een woningbouwvereniging. Ja, maar als die woningbouwvereniging nou de komende 5 tot 10 jaar geen woningen gaat bouwen waar wij echt behoefte aan hebben. Ja, dan moet je misschien zeggen, nou, hun taak. Maar misschien moeten wij de handschoen nu even oppakken om wel mee te investeren in een oplossing. En ik denk dat daar juist een heel groot verschil zit tussen partijen. Heel veel partijen zeggen, nou, we doen wettelijke taken. We hebben al heel veel risico. En ik denk, ja, soms moet je gewoon investeren. Want we hebben maar dat betekent dat je eigenlijk je eigen rol groter gaat maken dan je wettelijk eigenlijk verplicht bent. Ja, precies. Ik denk dat is, maar daar zitten we dan eigenlijk ook voor. Maar hier zit natuurlijk ook jouw motivatie om door te gaan. Omdat Exact. je nu al zeg maar halverwege bent en dan deze cirkel proberen te doorbreken nog. En dat vraagt gewoon... dan hoop ik wel dat we veel zetels krijgen. Want dan heb je gewoon meer inspraak. Dus als wij een raadsprogramma krijgen en we kunnen weer met elkaar bedenken, dit zijn de belangrijkste dingen. Maar ik heb ook gemerkt, als je een coalitieakkoord krijgt, wat we 8 jaar geleden hadden, ja, dan heb je als oppositiepartij gewoon veel minder in de melk te brokkelen. Ja. Je wilt nu wel de resultaten zien, je wilt aan de knoppen. Ja, ik wil eigenlijk wel wat meer aan de knoppen zitten. Ja. Ik denk dat we daar als D66 ook echt een bijdrage kunnen leveren om in positieve samenwerking wel te gaan zeggen, nou, we moeten misschien dingen doorbreken. Toch een beetje wat creatiever en innovatiever naar dingen kijken. En dan kan het wel. En dan kan het wel. Ja. Fijn dat jij hem nog even inklopt. Hij blijft hangen. Hè? Ja, blijkbaar is je dan toch goed. Ja, maar als laatste nog even. De opdracht is natuurlijk voor jullie nu om dit momentum vast te houden. Hè? Het is nog dat maar, dat is nog een... Ja, het klinkt ver weg. Maar het ijzer smeden als het heet is. Ja. Maar hoe ga je dat doen? Hè? Want je hoort ook wel eens van de D66 is toch wel een partij van redelijk goed opgeleide mensen van de Randstad. Dat is dat wordt wel eens gezegd. Nou, hier zitten we in een platteland waar de FNP en het CDA redelijk sterk zijn. Hoe ga je dat doen? Maar dit verhaal is aansprekend, denk ik. In praktische politiek is het ook heel verstandig. Maar hoe krijg je nou de mensen zover dat ze daarom jullie stemmen? Ja, joh. Hoe ga je dat Luc, doen? Als ik die sleutel had, hè, dan... Als je die formule wist. Dus ik denk dat het gewoon belangrijk is om te laten zien aan mensen in de komende maanden, om mee te nemen wat we de afgelopen jaren hebben gedaan. Want wat ik altijd een beetje moeilijk vind is, we gaan dan heel populistisch doen na aanloop van de verkiezingen. En dan gaan we allemaal verschillen opzoeken. Nou, dat hoef je van ons niet te verwachten. Maar we willen wel gewoon uitleggen. En daarom is denk ik zo'n 10-puntsprogramma ook gewoon makkelijk. Op 1 à 4. Ja. Dat je gewoon zegt, oké,
wij staan hiervoor. En ik denk dat we ons dan al een beetje onderscheiden van heel veel partijen, want die hebben wat dikkere programma's. En als dat je aanspreekt, ja, stem dan vooral op ons. Ja. En als het je niet aanspreekt, maak een goede gedegen keuze. Ga stemmen. En dan kijken we gewoon wat eruit komt. En als we draagkracht vinden voor onze plannen, dan zou ik daar hartstikke blij mee zijn. Ja. En waar gaan jullie los met de campagne? Nou, eigenlijk begint het eigenlijk doorlopend. Hè? Maar we hebben de kieslijst wordt binnenkort vastgesteld. Dus ja, vanaf 1 december zijn we gewoon meer zichtbaar. Op allerlei gebieden. Mooi. Erwin, we zijn nog niet van je af. Nee, Nee. Gelukkig maar. nou, dat vind ik fijn dat je dat Ja, zegt. ja, ja. Luc, En want, we hebben De jou volgende keer graag... zit je hier ja. met z'n tweeën of met z'n Ja, drieën. of is het hier? Wie zal het zeggen? Ja. Hey, veel succes in de campagne. We zullen elkaar de komende tijd vast nog een keer tegenkomen. ik kom heel graag in maart nog een keer taart brengen. Mocht daar aanleiding voor zijn, Kijk. Luc. Nou, dit is vastgelegd. Vastgelegd. Goed, Ja. dankjewel. Hey, Graag gedaan. bedankt. Jullie ook bedankt.